Voordat ik de camera heb aangezet, was het visje zo actief aan het zwemmen en nu is hij weer verstopt achter die steen. Nu is hij zogezegd aan het slapen. Ik vrees dat jullie Bluppy niet gaan zien vandaag. Misschien komt hij zelfs nog terug. Of harken, I don't know. 3, 2, 1. Dag lieve jongens en meisjes. Juf Moesje hier samen met Bluppy, Mario en Luigi. Ik ga weer een verhaaltje voor jullie voorlezen. Omdat het bijna moederdag is, ga ik vandaag een verhaaltje voorlezen over mama's. Het heet Ik vind je lief, mama. En het is geschreven door Gillian Harker. Of Harker. Ik denk Harker. Laten we beginnen. Mama, roept kleine beer. Ik ga vissen. Wacht even, antwoordt mama beer. Ik wil je eerst nog iets vertellen. Maar kleine beer rent al hard weg langs de rivier. Mama beer rent achter hem aan. Ze ziet hoe kleine beer op een steen in de rivier springt. Ze ziet hoe hij zijn poot uitslaat om een vis te vangen. Dan begint kleine beer te zwieren en te zwaaien. Plons! Dit is niet zo leuk, denkt kleine beer. Goed geprobeerd, lacht mama beer. Maar kijk nu eens hoe ik het doe. Voordat je weer gaat vissen, zal ik je laten zien hoe je moet zwemmen. Kleine beer kijkt hoe zijn mama rondjes zwemt in het water. Nu mag jij, zegt ze. Kleine beer doet mama beer precies na. Dit voelt veel beter, denkt kleine beer. Ik vind mama lief. Kijk eens, mama, roept kleine beer. Ik ga die vruchten plukken. Wacht even, zegt mama beer. Ik wil je eerst nog iets vertellen. Maar kleine beer klimt al in de boom. Mama beer ziet hoe kleine beer zich langs een tak hijst. Ze ziet hoe hij zijn poot uitslaat om een sappige vrucht te plukken. Dan begint kleine beer te schuiven en te schommelen. Boem! Dit is toch niet zo leuk, denkt kleine beer. Niet slecht, zegt mama beer. Maar kijk nu eens hoe ik het doe, kleine beer. Ik zal je laten zien hoe je moet klimmen voordat je weer vruchten gaat plukken. Kleine beer kijkt hoe zijn mama evenwicht houdt terwijl ze klimt. Nu mag jij, zegt ze. Kleine beer doet mama beer precies na. Dit gaat goed, denkt kleine beer. Ik vind mama lief. Kijk eens, mama, roept kleine beer. Alle andere beertjes spelen met elkaar. Ik ga ook spelen. Wacht even, zegt mama. Ik wil je eerst iets vertellen. Kleine beer blijft staan en draait zich om. Zeg het maar, zegt hij. Wees voorzichtig als je speelt, zegt mama beer. Kijk, zo. Mama steekt haar klauwen uit en slaat haar armen om kleine beer heen. Ze rollen samen over de grond. Ik vind mama lief, denkt kleine beer. Dan rent hij weg om te gaan spelen. Hij doet precies wat mama beer heeft voorgedaan. En het is leuk.
kleine beer is erg moe als hij thuiskomt. Maar hij wil eerst nog iets vertellen. Ik wil je wat zeggen, zegt kleine beer. Wat dan, lieverd? Vraagt mama beer. Oh, ik vind je lief. Maar kleine beer maakt zijn zin niet af. Mama beer geeft slapende kleine beer een kus. Ik vind jou ook lief, zegt ze. Voilà, dat was het verhaaltje. Alle mama's zijn heel erg lief en de kindjes zijn hun hartendief. 10 mei is het moederdag en als je je mama wilt verrassen, dan kun je misschien iets liefs voor haar doen door bijvoorbeeld een tekening te maken, een mooi kunstwerkje of door haar een boeketje te geven. Daar zal ze vast heel blij van worden. En voordat we afronden, nog snel de woordkaarten van dit boek. Dat waren ze. Vergeet niet om elke dag deze week minstens 1 keer naar dit verhaal te luisteren, net zoals we dat in de klas deden. Vergeet ook niet om te abonneren op ons YouTube-kanaal en een duimpje omhoog te doen als je het leuk vond. En dan zien wij jullie weer de volgende keer. Bye!